belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. In de periode tussen 2011 en 2019 hebben opeenvolgende regeringen voor meer dan 55 miljoen gulden uitgegeven aan consultants. Dat werd gisteren aangegeven door de Algemene Rekenkamer in het parlement. De Algemene Rekenkamer heeft de kosten onderzocht en daarbij is het opvallend dat in de periode tussen 2011 en 2015 de kosten voor de consultants vele malen hoger waren dan die tussen 2016 en 2019. Bij het betalen van overtijd bij het ministerie van Justitie wordt vaak het tarief van 150 of 200% van het normale salaris gebruikt. Dat is niet correct. In de meeste gevallen wordt er bij het ministerie van Justitie bij het betalen van overtime verkeerd gerekend. Dat stelde de Algemene Rekenkamer gisteren in een presentatie voor het Curaçaose parlement. Na Colectra, nós atuamos tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te ku setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você tracita para sabra, também por hora. Por escolher para trabocita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, pone o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que você comini abo. De rechter op Curaçao heeft gisteren een orthopeed veroordeeld tot een half jaar voorwaardelijke gevangenisstraf. Het Openbaar Ministerie had 2 jaar celstraf geëist, waarvan de helft voorwaardelijk. Maar volgens de rechter is het onderzoek onvolledig. Het gaat om een orthopeed die op 10 september van dit jaar 1,5 kilo marihuana heeft gesmokkeld van Curaçao naar Bonaire. De man heeft uiteindelijk toegegeven dat hij bewust de drugs gesmokkeld heeft. Uit een persbericht van het ministerie van Economische Ontwikkeling wordt nog steeds gewerkt aan het onderzoeksproject Proteus. Proteus is een laboratorium onder water dat voor de kust van Curaçao in de buurt van Fuik moet verrijzen en dient als onderzoekscentrum. De bedoeling is dat het project in 2026 start. Er was enige tijd niet veel meer gehoord over het project, maar volgens minister Rui Sandro Seintje heeft hij onlangs contact gehad samen met minister-president Gilmar Pik-Pissas en minister van Gezondheid Dorothy Peters-Janga met de mensen achter het project. Het ministerie is blij met de voortgang van Proteus. Fundación Hima, dat staat voor Hende y Ambiente, vecht al enige tijd voor het feit dat de overheid meer zou moeten doen om te zorgen dat iedereen op Curaçao schoon drinkwater heeft. De rechter heeft gisteren bepaald dat de overheid en de stichting op 20 februari naar de rechtbank moeten komen voor een overleg. Yvonne Woldhuis-Olf van de Fundación Hima is blij met de beslissing van de rechter. Aan het eind van deze Access Journaal hebben we een gesprek met Yvonne Woldhuis-Olf. In de extra vandaag aandacht voor een auto-ongeluk dat gisteren plaatsvond op de Koningin Julianabrug richting Punda. Een SUV en een kleine vrachtwagen kwamen met elkaar in botsing. De SUV belandde op zijn kop tegen de vangrail. De kleine vrachtwagen eindigde op zijn zijkant. Er zijn geen gewonden gemeld, maar er is wel veel materiële schade aan beide voertuigen. En het verkeer stond lange tijd bijna stil. De extra besteedt aandacht aan het feit dat de Curaçaose TBS'er Sherwin Winster op de nationale opsporingslijst is gezet. De Curaçaoenaar zat vast in de pompenkliniek omdat hij betrokken was bij meerdere gewelddadige afpersingen en een overval met fatale afloop. In juni van dit jaar ontsnapte hij samen met Luciano D. Die is teruggevonden, maar Winster is nog steeds voortvluchtig. Vandaag was er de rolzitting. Het is de zoveelste stap in jouw strijd om te zorgen dat iedereen op Curaçao schoon drinkwater kan krijgen. Wat is er bepaald vandaag?
Het is bepaald dat de rechter toch de waterproblematiek belangrijk genoeg vindt om beide partijen te horen. En er is dan ook een datum vastgesteld en dat wordt dan 20 februari in het volgend jaar. Maar dat schiet al op. Maar dat betekent dus dat de rechter daadwerkelijk wil horen van jou en ook van de overheid wat de standpunten zijn op dit gebied. Ja, precies. Ja, inderdaad. Beide partijen zullen gehoord worden. En beide partijen moeten toch aangeven van hoe het nou precies in elkaar zit. De overheid die heeft al eerder gezegd van wij doen meer dan genoeg om de mensen tegemoet te komen. Nou, dat is dus niet zo, want anders zitten er niet bijna 4000 mensen zonder water. Wat ga je doen om je voor te bereiden voor 20 februari? Ik heb heel veel contacten gekregen in Nederland. We krijgen als HIMA ontzettend veel ondersteuning van ook de juristenvereniging voor mensenrechten. Mm-hmm. En er zijn hier ook een aantal advocaten die samenwerken met de Nederlandse juristenvereniging. En we gaan ons goed voorbereiden. Dat moet wel. Ja. We moeten de rechter toch overtuigen van de belangrijkheid. Hè? Je hebt de recht op water. Het kan niet anders. Je hebt recht op water en daar is het gewoon mee. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.